Espírito Santo, obrigado por essa noite. Heer Jezus, dankjewel voor deze Obrigado ochtend. pelo teu fogo nesse Dankjewel lugar. voor die vuur in deze Obrigado stad. pela tua chama de fogo Dankjewel voor die vlam. sobre cada pessoa que aqui Über está. jede persoon wat hier Espírito is. Santo, eu peço o teu mover, o Heer teu Jezus, ik vraag soprar, dat u moest die a bewegen, tua dat u glória, pusten o mocht, teu dat u de agir. heiligheid mocht en Toda dat u ação die do bewegen inimigo que mocht. se levanta contra nós, Al het wijze eu jenen aan. frustro agora, Dat zij em het nome op, do em nome Senhor Jesus Jesus. Recebemos En we o que o creën Senhor tem para as nossas vidas, wat u van ons em rein nome has. de In Jesus. Jesus Christus Amém. in nome. Amen Amém. en Glória a amen. Deus. Glória a Deus. Der Heilige Geist, als wir seit Freitag reden, ist nicht eine Wolke oder ein bisschen Stoff, er ist eine Person. Laatst ein Mann traf ein Pastor en dan zei dat tot de pastor: Pastor, het wil me bedanken. Een woord. 30 jaar terug hast du mir den Heiligen Geist apresentar. Als u den Heer Jezus mij verstelt. Du hast du den Heiligen Geist mir vergestalt. En dan zei de pastor: jo. En hoe weer het? Dat weer wunderbar. Het was, nu had je een vuurvlam op mij en dat weer zo schijnen. En dan vroeg de pastor: en wat is passiert nu dem? Dan sagte er: wieso? Dan hast du mal 30 jaar terug gehad, Heiligen Geist. Wat is geändert in je leven? Nou ja, dat weer dan had je een beetje hand. Maar wat is passiert in je leven? Nou ja, mijn leven ging so wieder. Aber was ist anders passiert? Dann sagt er schließlich, nichts ist passiert. Und dann sagt der Pastor, en met dit wil ik aanvangen met die ook van de avond. Wat du hier vandaag, deze dag schreest, dat wat we ervaren met de Heilige Geest, dat is regado, dat moet begoten worden. Als wanneer du een plant hast, met gebed. Pas dan nou op aan dat wat du schreest van Heilige Geest. Jeder woord, jeder gebed, pas dan nou op. Zum Beispiel gestern, manche Menschen, die das erste Mal in Tongue beten, hier nicht ab. Meistens passiert das. Die nächste Nacht dann das wird bloß für Jan Abend, das wird bloß für die Zeit, das ist für Emma, das ist für die. Hier nicht ab zu sitzen Heiligen Geist. Hier nicht ab mit ihm zu reden, mit ihm zu vertellen. Er ist eine Person. Viele von uns, wir verstehen mit dem Vater reden, wir verstehen mit Jesus reden. Aber den Heiligen Geist, wie wir denken, er ist mein Jesus, eine Wolke, ein Wied auf, er ist uns tröster. En hij is immer met ons. En hij wil ons immer helpen. En de gave wat hij ons heeft, dat brauchen we aannemen. Pela fé, dat je geloven en praticar. En dat aanwenden. En dat ijver. Dat ijver. De Bibel zegt ons in Mateus capítulo 3, vers 11. Eu vos batizo com água para arrependimento, mas aquele que vem depois de mim é mais poderoso do que eu, cujas sandálias não sou digno de levar. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. Ik doop je met water dat je omkeren, aber die wat no mij komt, er sterker als ik, dem ik niet weet zie dit show te draaien, die wat je met den Heiligen Geest in met vier duipen. Dus weer dat weer van Johannes der Duiper. Van Johannes den Duiper. Der Duiper. Johannes der Duiper. Dem zijn woord weer dat. En als hij Jezus zag, als Jezus dan even 30 jaar weer, dan kwam Jezus nu aan en hij zei: weet je wat? Hij heeft jou een tafel met water. Aber nomi, komt einer der wat een tafel met den Heiligen Geest en met vier. Meine Freund, het zei nogmaals, dat is niet wat een paar pastoren zich uitgedacht hebben. En zo zal de church zijn. Dat heeft onze God, de Vader, zo gepland. En Herr Jezus, hij wil ons taufen. Dit woord taufen, dat op Griechisch, dat heet baptizo. Oder batismo in Portugiesisch. Op Griechisch, weet je wat dat betekent? En de biblische dag, dat weer een mannen, dat deden de woord baptizo. Wat meint dat? Dan nemen zum Beispiel een pedaço de pano. Een kara? Een kade? Een kade, een sleit. Een bietzeeg. Een bietzeeg. En dan hadden ze daar verschillende vormen. En om dit zich vormen, dat zich, en deze kwam zo naar dan. Eenmaal, een tweede is de rechte vorm, nee, tweemaal, driemaal, zoveel is het.
neidig weer, damit tot biedt zich de voortschrift wat Jan mon wil. Dit zegt ze onderdoek en water. En wat er route. Dat is het noemen baptismo. Daarvan komt het woord. Dat is wens dat we mensen onder water baptismo. Okay? We doen onder water baptismo. Oder taufen. Onder water. En Herr Jezus en Johannes, de taufer, die brukte dit woord. Van dat wat ze zeggen. Dat weer niet een woord dat gebruikt wordt om mensen onderdrukken. Dat weer een woord dat wordt gebruikt om binnen zich onderdrukken. Maar krijgt dit woord. Dit woord brengt de Bijbel ons, Johannes en Jezus, wie staat klaar voor de mensen weer. De mensen wat die tijd leefden, die wisten ganz genau wat baptismo weer. Dan komt Johannes en hij deed de mensen baptismo oder taufe in arrependimento. En dat zij omkeren doen. Dat zich omkeren. Een leid zijn hand. Een leid zijn over ihre Sünde. Dat ze een leid hebben over ihre Sünde. En dan deed Johannes door baptismo oder taufe. En dan zegt er van Jezus wat je wordt, hij doet met water. Hij doet met water baptismo oder taufe. Aber nomi, je hebt een, de wordt je taufen. De wordt je taufen, de wordt je baptismo. Met de Heilige Geest en met vier. En mijn vriend, Jezus heeft niet zijn gedanken geändert. Hij bad vandaag dat hij nog baptismo, dat hij bad vandaag nog taufen met de Heilige Geest en met vier. En dat is zo wichtig, dat is vier van de Heilige Geest. Dat maakt de ganze onderscheid in de christelijke leven. Waar man zo zit, irgendwer kon vragen, pastor, wie is mal ein Prediger mit vier? Was ist ein Prediger mit vier? Manchmal ist es schwierig, das zu sagen. Aber ich kann wissen, ich kann sagen, und du kannst, was ein Prediger ohne vier ist. Du weißt ganz genau, was ein Christ ohne vier ist. Ist nicht so? Das weiß ich ganz genau. Aber Jesus, er kommt uns taufen, im Heiligen Geist und im vier. Und das meint uns gerade so, onderdruk im Heiligen Geest. Damit wir ganz seine Vorstellung oder sein Geruch oder sein Format sein. Zoals hij is in je Zoals stoel. hij is, dat we krijgen zo zijn als hij. En dan de Bijbel ons zegt, hij deed ons taufen met vier. De vier. Het had mal een prediger, dat we een Reinhard Bonke, des Mond, dat we een dietje Mond, der is al gestorven en dat deed zeer grote conferenties en cruzades, evangelisatie maken in Afrika. Wo even 1 miljoen mensen weer op eenmaal. En zie daar met hem 2 miljoen wezen voor een goede vriend. En hij redt helemaal krijgt van dit. En hij brengt een woord, en dat weet een woord dat even zaten wordt. Hij zegt, de Heilige Geest is als een fluss van vuur, een liquid river of fire. Een fluss van vuur. Hij is een riva van vier. En wat? Een riva. Een river van vier. De Heilige Geest is krijgt zo een river van vier. En Jan wordt zich van hem leiden doen. Die laten er 4 prints, 4 spuren heen zich. Ja? En ik vraag die, wat voor de spuren laatst toe heen die? Wat voor de zaken, wat voor de scheetschrift toe? Wat voor de scheetschrift? Groot zit dus jonge man hier, hoe lang wil we wachten? Wat voor de mensen zijn van de Heilige Geest of van Jezus? De 4, van de 4 en die brennt en op die kop, die laat die onruhig no sentido du willst de Arbeit Gottes machen. Onruhig, nicht dass du unsicher bist, aber du hältst dich nicht gut, du machst Hij von heeft een Jesus. brief dat u dat wil doen. Ein was? Een brief. Ein brief, damit du dort willst tun. En ich will uns vandaag ein Beispiel lesen, en wir waren nachher de Baptismus, de Tauffest haben. En da ist ein Mensch in der Bibel, in der Apostelgeschichte, und immer wenn wir von Heiligen Geist reden, gehen wir nur Apostelgeschichte, wie es da ist gerade, wo der Heilige Geist sich uns in der Schock conhecer, wo er sich wiesen hat, für die Church, für die Menschen, gerade am Anfang. In Apostelgeschichte Kapitel 8, das ist ein sehr feiner Beispiel von Philippus. Philippe o Evangelista. Philippus den Evangelist. Philippus een evangelist. En het wordt eerder, kunst je bitte lezen in kapitel 8 van 1 tot 8. Apostelgeschichte 8, Vers 1 bis 8.
soll wir damit einverstehen, dass sie am Tod mögen. Und kriegt dann von eine große Verfolgung über die Gemeinde in Jerusalem an. Und sie werden über ganz Judäa und Samaria verstreut, büter der Apostel. Aber Gottes Werke Mana drüben Stephanus nur sein Begrafenisplatz und stellten ein großes Trüren an. Soll überprüft die Gemeinde verstieren und ging von Haus zu Haus und schlaft Mana und frühes Weich in Leute anstappen. Die verstreut werden, gingen alle wehen und predigten dort Wort. Dann kam Philippus nur eine Stadt in Samaria und predigt dort von Christus. Und dort Volk wir sich einig in der Sache, als sie hielten, was Philippus sagt, in der Wunderteken sagen, die er deed, wils anrennen Jesu, fuhren mit großem Geschrei uit viel bezetene Rüt. Und viel, die gelähmt und lohm werden, werden geheilt. Und da wir eine große Freude in der Stadt. Wenn ein Mensch voll vom Vier Gottes ist, das ist das wenigste, was passieren wird. Diese Geschichte ist der Standard, ist der Das ist der Padrão. Mut. Dat is de moed, van dat wordt we erwartet zijn. Mijn vriend, de Heilige Geest is op die, hij poest op ons. En dit is wat hij met ons maken wil. En onze vriend, die maakt ons immer, zoals we al zeiden, naar onze ene nobeltje. Is het niet zo? En tussen de nobel zijn nobeltje. Maar de Heilige Geest neemt ons en heeft onze ogen op, damit we naar Jezus zitten en damit we naar de andere mensen er necessidade is. Er nood. Een noodje. En dit is een grote beispiel hier in Apostelgeschichte kapitel 8 van een mens vol van vier van God is. Van op hem de vier van God is. En nogmaals zei we denken manchmal, nou ja, dit weer een bijzondere mens. Die had niets onder te doen. Die had bloos dit te doen. Mijn vriend, de Bibel zegt ons in kapitel 21 van Philippus, dat hij had 4 dagen. Dat betekent dat hij had wens 6 vroegs bij zich thuis. Dan als in de vroeg en dan als in de schwierma. En de Bibel zegt ons dat al deze 4 mensen, alles, dat hij de profetieën. Weet je wat dat betekent? This man, hij heeft goud op zijn huis opgepast. Die waren alle christen. En hij was zeer door intens. Hij weer zeer Hij was van ganzen hart. Zeer bij de zaak. Zeer bezacht onder mensen te zijn. En de Bibel zegt ons wat ganz interessant. De laatste vers, de vers 8 wat je lezen. Die zegt, ganz Samaria wir in Freude, wir zufrieden. Kannst du das verstellen? Kannst du das verstellen, wenn man ein Tag nur von 100 Jahren von nur verschrift in ganz Bolivia, da wir große Frieden. Wie es da 1 oder 2 oder 3 oder ein paar Männer in Frühes von Gott, voll vom Vier, vom Heiligen Geist gingen. Und die predigen, und die machen die Menschen gesund, und die machen die Menschen frei. Und in der ganzen Stadt, in dem ganzen Land, da wir Frieden. Pastor, dat is niet möglich, dat is hier geschreven. En we não podemos nos contentar com nada menos que isso. Wir brauchen mit nichts weniger zufrieden als dit zijn. We dürfen mit nichts weniger zufrieden sein, als dat wat hier geschreven is. Jesus sagt, wir wollen sogar gratere Sachen machen. Warum fangst du nicht an damit zu träumen, darüber zu beten? Na, weet je, pastor, bij ons is dat niet zo. Klooi op in zijn voet, bij ons is dat zo. Bij ons is dat zo. De Heilige Geest, die woont in ons. En hij poest op ons. En dat vier is al op ons. En we zijn zoals Philippus. En de Bibel zegt ons wat ganz klar, dat weet niet of dat je mooi hast, dat we een grote persecutie. Dat we een grote vervolging. Dat we een grote vervolging. Hast du doch die Mord, dat op deze wereld immer schreeuwig is? Hast du doch die Mord, dat hier immer schreeuwig is? Alias, wir haben die Mord, wenn Menschen versuchen, ein Paradies zu machen, das schafft nicht. Hast du die Mord? Nou, wir wollen uns so ausschließen von der Welt, wir wollen so für uns leben, wir sind ja doch so eine schöne Menschen und wir wollen uns mit nichts schaden lassen. Das schafft nicht. Hast du die Mord? Klar hast du die Mord. Natürlich hast du die Mord. Schick mal los rundum so viele Kolonien. Die Menschen versuchten, denen ein Paradies zu machen und das schafft nicht. Op deze wereld is immer schräg. En dan leren de mensen, wie ze weten, dat je niet in Heiligen Geest. Du kannst leben in einer großen Stadt, aber in einer kleinen Farm, wo du bist, wenn der Heilige Geist mit dir ist, und sein Feuer in dein Hort brennt, dann hast du ein wunderbares Leben. Aber wenn du in einer großen Stadt oder einer kleinen Farm wohnst, und du da allein bist,
ohne Jesus, ohne den Heiligen Geist, alles ist schwer. Die Bibel sagt, da wäre eine große Verfolgung. Und wann vandaag eine Verfolgung hier anfangen, was würdest du tun? Ich will bloß auf meine Familie oppassen. Ich will bloß auf meine Sachen oppassen. Dann schick mir das Christen. Was deed hij? Als de Verfolgung kommt, da wo sie gingen, predigt sie, deed sie das Wort Gottes predigen. Meine Freunde, wenn der Vier vom Heiligen Geist auf uns ist, du hältst das nicht aus. Du kannst der schwere Tiden gehen, aber du redest immer die anderen Menschen noch an von Jesus in der Botschaft, von Jesus in der Sache. Das sind Menschen, die werden verfolgt. Du musst alles noch hingelassen. Wie nu fängt eine große Verfolgung an. Aber was deed hij? Da wo sie gingen. Wir reden von Jesus. Wir reden von Jesus. Hier ist, wir werden weggewiesen um Himmel. Und das macht diese Menschen, sagt die Bibel uns, krijgt von des Philippus. Und ich mag, die Bibel ist sehr klar mit uns. Die Bibel sagt uns den Namen von einem Menschen. Und nochmal sagt, das sind Menschen zoals du und ich. Das sind Menschen zoals wie. Ein Mensch, der entscheiden musste, weißt du was? Ich will diese 4 Flammen auf mich. Ich will nicht bloß setzen, ich will nicht bloß tschitschen, ich will mich nicht bloß tratschen. Ich will diese 4 Flammen auf mich. Und die Bibel sagt, das Mann hat jeden und diese Stadt und diese jeden von Samaria. Und die Bibel sagt uns, er fängt an zu predigen. Meine Freunde, wenn der Heilige Geist ab die ist und diese 4 Flammen ist, du hältst die nicht aus. Du predigst immer, du redest immer von Jesus. Hast du das gemerkt? Het is zo opgewassen, mijn vader, dat we een leren. En dat, het Levitje had het nog niet vertaald. Weet niet, wat moet zijn, ob we dat vertaald hebben. Is er nicht. En mijn vader, dat we een leren. En hij speelt Schifferklavier. En treibt man nicht. En hij weet niet mal, versteht nicht mal zeggen, da werden so 140 kleine Knöpfe, aber das ist, hij braucht so 2 oder 3 ungefähr. Hij verstond niet sehr gut zu spielen. Aber mit dat wat hij verstond, für 34 Jahre, jeder Nachmittag, nur ein Gefängnis in unserer Stadt. Ein Gefängnis von Jungs von 8 bis 18 Jahren. Und da werden immer so ungefähr 200 Jungs da festgestoppt. Alle haben schlechte Sachen, die tun. Und mit seinen Treitmonien, mit seinen 2 Barschen, das wie alles. Ja, und dann hier bitte. Nicht so als Manfred. Ja, Manfred, der versteht es. Der kann ja alles. Ne? Und dann immer predigen. Er hält sich nicht aus. Und viele von seinen Freunden, da weiß Professor, mit wem Abraham wird, das halbt ja nicht. Das sind ja alles Banditen, das sind ja alles schlechte Menschen, die wollen sie nicht ändern. Der erste wird wieder weiter da. Und Jesus predigen. Und dann sehen sie, denkst du, die wollen sich ändern, wenn du dem da mit dem Treitmonie da spielen lässt und von Jesus reden? 35 Jahre, er hält sich nicht aus. Bis das 4 brennt ab ihm. Und er musste diese Botschaft wiederbringen. 35 Jahre. Als wir klein waren, ich meine Schwester, wir fuhren immer mit. Ich habe so wenig Bilder von, als wir Kinder waren. Aber die Bilder, das ist immer eine Kombi, was sagen wir, eine Kombi? Einmal Naja, eine Van. Eine Van. Und so 100 Jungs von uns. Und dort wir mein Vater seine Passion. Dat wir zien in live. Wat hij Dat we had. zien in live. En die beelden heb ik. Ik en mijn zuster en zo'n 100 jongen en je feitnis ongeveer. Dat zijn onze Kenia-beelden. En weet je wat passiert? Ah, ik zei het sogar, wanneer ik een dag ergens wat vastgo uit dort, dan kon de juiz, de rechter, der kon hem in 10 jaar aufschreiben. Ik zei, zoveel in de feitnis gewesen. Ja, ik heb 10 jaar verrückt al daar gewesen. Aber vielmal kommen große Menschen in die Stadt, tragen mich vor, dass sie in den Rock und sagen, Professor, Lehrer, kannst du mir noch? Nein, ich weiß, wer bist du? Na, ich sehe Jan Manfred, ich werde da in den 70 Jahren, ich werde da fast, ich habe niemals vergessen, wo du sitzt, und ich arbeite auf der Stadt, ich wohne da, und ich komme zu Jan Church. Meine Freunde, wenn der 4 von Gott auf die ist, du hältst die nicht aus. Du wirst immer von Jesus reden zu den Menschen. Wann du wenig wird brauchst, aber du wirst immer ein Zeugnis von Jesus sein, da wo du bist. Und Philippus, da wo er wir, was die Bibel sagt uns, er predigt von Jesus
En hij maakt tekens en wonder. Aber Prediger, hij heeft nog geen teken en geen wonder gemaakt. Es ist an te vangen. Fangen uns für die Menschen zu beten. Ob die Menschen heen nappeleien. Aber ich habe wieder nicht gesund. Bet für den Nächsten. Das hat auch mit dem Evangelist geleerd. Hij ist einmal fragen, was betest du, wenn du für 10 Menschen gebetet hast und die nicht gesund geworden? Ich bete für den Nummer 11, als wenn die anderen 10 alle gesund gewesen sind. Was ich ervoor, noch invalide, noch annula. Wat ik ervoor, dat merkt nicht weh, wat de Bibel sagt. Wat de Bibel sagt. Wat de Bibel sagt, ist Wahrheit. Und das muss so klar sein. Und wenn du fallst von das Vier, weißt du, hältst dich nicht gut, du fängst für die Menschen zu beten. Und weißt du was? Die Menschen fangen an, nur die zu kommen, wie sie sein, den Vier Gottes und die und sagen, kannst du für mich beten? Kannst du mich besitzen? Kannst du nach mein Haus kommen? Kannst du mich beten? Und die Bibel sagt uns, dass Philippi, dass der ganze Stadt, der kommt ums Leben. Kannst du das feststellen? Das ganze Jahr ums Leben kommen. Alle. Wil het zeggen? Bolivianos, Ditje, alle. Alle naar Jezus komen. Waarom? Wie ze hier de boodschap, wie ze proeven de Vier Gottes en wie ze geheild worden en wie ze vrij worden. En dat krijgt passiert hier. En dan de nächste, we worden dat niet alles lezen, maar wat nächstens passiert, dat we eenmaal, de Bibel zegt dat we Simon o Magico. Dat wir Simon ein Zauberer. Ein Zauberer. Das man, der enganava todos. Hij viert alle hing hem licht. Der wat? Hij viert alle hing hem licht. Der viert alle heimlich. Das Simon, der Zauber. In dezelfde Stadt. Aber nu kommt Philippus. Nu kommt das Licht Gottes. Nu kommt er mit der Vierflamme. Aber da wäre ein Zauber. Und das ist sehr wichtig. Pass dann ab. Viele von uns, wir haben mit Angst, da ist vielleicht ein Zauber. Oder da ist vielleicht ein Ältester, mit dem Leiber nichts zu tun haben. Oder mit dem Leiber nichts mit dem Zauber zu tun. Meine Freunde, wenn du den Vier Gottes ab die hast, es sind dann, wo du wohnst, wo du gehst, die Menschen wollen sich bekehren. Und was die Bibel dann sagt, dass das Zauberer, er selbst hat sich zuletzt bekehrt. Kannst du das leben? Und statt schlecht von den Menschen reden, schlechte Welt von den Menschen reden, fangen zu beten, damit sich alle bekehren. En dit is wat de Bibel ons wijst. Wat de Vier Gottes is, sogar de Zauberer, Der Zauberer. de Zauberer, sogar hij bekeert zich. En de Geschichte het wieder. En nu komt wat het wil ons zeggen. De Bibel zegt ons, dat wird grote vrede de ganze Stadt. Dit wird der Traum von ein jeder Prediger. Kannst du das vorstellen? Kommt eine Stadt, de ganze Stadt kommt zu deiner Church. Dat wird der Traum von jeder Prediger. Das ist nicht so? Dat wordt de droom zijn van iedereen. De ganze Stadt komt om in je gemeente. Philippus wordt nu zeer bekend. Viele Menschen schauen aan. Sogar der Zauber, der wird bei Amen. Die Bibel sagt uns, der wird nicht even mit Amen, aber nur bekehrt. Und dann passiert was sehr, sehr interessant. Die Bibel fala De Bibel sagt in Atos Kapitel 8. in Apostelgeschichte 8, In 26. Vers 26. Nu zei dem Herrn zijn Engel te Philippus, go zieden naar den Weg, die durch de Wildnis van Jeruzalem naar Gaza geht. E ele se levantou e foi. En hij stond op en ging. En op den, Wow. Wo ist das möglich? Seine große Erwackung in der Stadt. Alle Menschen werden nur bekehrt. Sogar der Zauber. Nun kommt ein Engel von Gott und redet mit Philippus. Meine Freunde, wir haben das in welchen gesagt, was wir erleben, dat is sobernatural. dat is even natuurlijk. Dat is even natuurlijk. De Bibel zegt wat? Da komt een engel en redet mit Philippus. Bist du bereit Engels hier? Oh, Pastor, ist das möglich? Meine Freunde, check mal, wo weit wir sind von was die Bibel sagt. Das ist uns Modell. Das ist, was wir erleben müssen. Nun kommt ein Engel und sagt, Philippe, weißt du was, Philippus, du gehst nur noch eine Stadt, que está deserta. Wat ganz eine Wüste ist. Eine Wüste ist. Nee, que está vazia. Que está vazia. Er ist eine Wildnis. Er ist ladig. Ja, eine Stadt, die ladig ist. Du gehst nur in eine Stadt, viele von uns würden sagen, nee, das kann nicht ein Engel von Gott sein. Er sagt, hey, doch, so eine große Gemeinde, so eine große Church, alles ist in Ordnung.
Het is zo makkelijk hier. Aber der Engel sagt, weißt du was? Het will die op een andere stad brengen. Meine Freund, jane wordt van Heiligen Geest geleid worden. Die hier de stem van Engel van God. En weißt du wat hij deed? Hij stond op en ging. Bist du reit? Bist du frei van al dat wat Jezus dir gegeven hast? Oder hältst du die so sehr fast und kleine Sachen, wo du wat nu gekregen hast? Zwischen maken we bij ons in de church, het lijkt weer dan ook zo'n Ort uitroep. Want de mensen dan voorspringen. Uitroep? Bazaar. Second hand. Ja, dan brengen de mensen was en show en meubel. En dan met andere mensen dat ganz billig oder sogar umsonst schreien. En wat hij dan maakt, al te vroeg is, wenn es bij ons, ik weet niet of het hier ook zo is, maar bij ons te vroeg is, dan breng je immer veel was. En daar wordt een show en zo weer. En daar wordt de vroeg sector is, oder de afdeling van de vroeg, dat is vol was. Maar bij de mannen, dat is immer weinig was. Is dat je bij ons ook zo? Er sind immer wenig show van mannen. En weet je wat dat je mooi hebben? De mannen, die houden zich meer vast und kleine Sachen, wat sie gekregen haben aus der Früh. Na ja, und dann erst schließlich der Mann, nur 3 Monate mit dem reden, se convenceu. Wordt hij schlussendlich überzeugt? Wat er schließlich überzeugt, zijn hand aufzuheben. Rohr damit, Gnor damit, aber na ja, nur schließlich, gib mein Hand, hier, ich kann mein Hand haben. Aus wann das so schrecklich wichtig wird, ja, sein Hand. Naja, aber dann, bei uns Second Hand, da ist eine Stelle, das kostet dann so 15 Bolivianos und dann 10 Bolivianos und dann 2 und dann 1. Aber hij will das nicht. Mein Hand, das macht ab 15 Bolivianos. Naja, dann hängt das an, keiner will das. Dann ist ab 10 Bolivianos, keiner will das sowieso. Dann ab 5 Bolivianos, keiner will das. Zuletzt brücken sie zijn hand om de andere was anpakken, dat mensen dat wegnemen. Is het niet zo? Is het hier ook zo? Also Mannen, betet junt. Ja, nicht so fast in der Sache. En ja, schau dir, weißt du, ein Anzug, als du die befriedst, du wirst niemals mehr danach kommen. Das steht dem Weich zu geben. Manche Männer, die denken, nee, het war noch ein Verlobungsanzug nachkruppen. Du wirst niemals mehr nachkommen. Das wird niemals mehr taugen. Es steht dort wieder zu geben. Wat het je wel zei, mijn vriend, Philippus, hij had zo wat groot, een grote gemeente. De ganze church weer vast. Alle komen tot in de church. En dan komt een engel en zegt, Philippus, het wil dat du in de stad is, wat China is. En weet je wat? Hij wil niet vast en niets. Hij jengt. Bist du vast en dingen? En van de Heilige Geest naar die komt en zegt, hey, het wil je op een andere stad brengen. Het is wat niet voor die. Ah, okay, Jesus, da wo duizenden Menschen sind, nee, das ist nur einer. Nee, da will ich nicht. Und die Bibel sagt uns, dass Philippus, er stond op en hij ging. En während hij ging, spadeliert gente, hoor. 27. En hij stond op en ging, en op den Weg traf er een hoogbeamte Äthiopien, der über die königliche Kadake von Äthiopien ihre Schutzkummer zu verwalten hat. Des Mann wir nach Jerusalem gefahren, anzubeten. En op den Weg naar huis zat hij op den Wehren en las dat Buch vom Prophet Jesaja. De Geest zei zu Philippus, go en hol die dich bij den Wehren ab. Dan ran Philippus naar den Wehren en hierde dat de man de Prophet Jesaja las. Philippus vroeg hem, verstehst du ook wat u lesen is? Hij zei, wo kan ik, wanneer mij dat keiner uitlegt? En hij luidt Philippus aan, nab te stehen en zich bij hem doel te zetten. Okay. Was passiert nun? Die Bibel sagt in Verso 29. Der 29. sagt, der Geest zei zu Philippus, go hol die dich bij den Wehren ab. Nu stel je voor, Philippus, hij hoort een engel. Hij wist dat het een engel was. Hij kon entscheiden, de Geest entscheiden. Okay? Dat had al iets rijden, ze gaf. En nu jette,
En de Bibel zegt ons wat ganz interessant. Nu redt de Heilige Geest met een woord. De Heilige Geest redt. Ja, mijn vriend, de Heilige Geest redt zodat u am hieren kanst. Zodat u am hieren kanst. We waren laatst, dat passiert me nu een paar jaar terug, like 5 jaar terug ongeveer. En ze mensen die vast zijn. En we waren op een zeer makkelijke stad. Een grote stad, zeer makkelijk. We een beetje eng verkennen, maar zeer makkelijk stad. En am Zinnewend, tomiddag, redet ik met een man, wie is de pachten, wie zeer die geworden, de prijs, wie zeer stehen. Dan redet een man van ons en zei, hey, check mal in de stad, wat kostet de pachten? Wie is wel met ons een reden, damit hij onze pacht van het church met leien deed. Hij zei, oké, pastor, hij is wat church. En namiddag roept hij me aan, pastor, ik zal een nieuwe church gevangen. Hij zei, het wil niet een nieuwe church. Hij wil bloos weten wat de mensen pacht tolen. Wie zei, het wil met een eentje van onze church reden, damit hij de pacht rodde. Maar du musst het zijn, pastor. Het wil niet een andere church. We zijn toch zo makkelijk, er is ruim voor de mensen, het wil niet zijn. Dat is wie om Zinnewend. Zondag op een avond, krijgt während het predigen, krijgt zoals nu. Hij de kans klaar de Heilige Geest in de stem. Während een predigen, zegt de Heilige Geest te mij, krijgt zo. Você não está vendo que aqui está pequeno demais? Kannst du das nicht sein, dass diese Stadt viel zu klein ist? Nu red mal zoals de Heilige Geest. Kannst du das nicht sein, dass diese Stadt viel zu klein ist? Nou, een beetje beter. Noch ein bisschen weiter? Ja. Maar ik zei, kannst du das nicht sein, dass diese Stadt Nee, zu klein ist? nee. Zo redt de Heilige Geest niet. Nou, hij is mijn vriend, hij redt met mij niet zo. Okay, dann redet er dann so. Ja. Kann es nicht sein, dass diese Stadt viel zu klein ist? Zo redt de Heilige Geest. En werd hem predigen. En hij, dan verbiest hij mij met mijn predigt. Predigt hij wieder. En hij zei, mir krijgt het, kannst du nicht sein, dat het hier tot klein is. En dan, eentje ten avond, de aandacht weer te eind, eentje te trappen op voor de tjenja weer. En dat we werkelijk ganz schlimm voor de tjenja weer. Er waren zoveel baby's in Brazil, ik weet niet of het hier ook zo is, want de mensen zijn in feindnissen gegaan met de televisie. Met de Reportage. filmen gaan naar Ja. naar En de mensen, en die worden vast aan je feindnissen, dan de hele route van dat is gratis. van uit de sproten erhängen. En dat doen we dan zo, ja. Nou ja, de baby's, hij ging voorbij, de baby's checkten me alles aan dat je dat zo, weet je. En met de police, dat je trrr, weet je, en de weer dat vast, weet je. Hij checkt me zo aan, dat is je werkelijk te klein. Nou ja, dinsdag, eentje, en deze stad zijn wat de man ziet, en als hij dan naar klinkt, dat is een zeer grote stad, zeer grote roem. Als hij dan naar zijn, dan feilt het. Dat moet hier niet, maar het feilt den Heilige Geest. Dat is de stad. En dan kwam de man, en wie tolde die tijd 30.000 reis pacht op de stad waar we waren. De maand. De maand. 30.000 reis. Dat is 35.000 Bolivianos. Ongeveer. Tolde we die tijd. Dan kwam de eindtoemer van deze stad, dan wijst hij me dat alles. Dan zei de wijspastor, dat we voor 1,5 jaar terug voor 78.000 reizen pacht. Dan zit dit zo aan, Heilige Geest, best die zeggen. En dan zei hij, maar dan kwam dat we zware tijden en 1 jaar terug had de priester je doen voor 45.000 reis. Ik dacht, sowieso, Heilige Geest, het is nog helemaal dier als wie tolen daar. Het wil wij niet tolen. En dan zei hij, maar dan werd het zo schwierig voor de gezelschaft wat je weer. En 1 jaar terug ging het erop op 25.000 reis. Dan vond ik me al ontevreden, dat is al beter. Na 6 maanden zei dat kunnen ze niet meer betalen, zijn ze weg. Weet je hoeveel we dat gepacht hebben? Voor 20.000 reis. En dat weer 3 maal zo groot als waar we waren. Of 4 of 5 maal. Schrecklich groot is dat. De Heilige Geest redt met ons, mijn vriend. En dan had hij geen geld en een kost om dat op wens voor. Dan zei hij tot mijn leiders, lieve vriend, de Heilige Geest zei me, we gaan naar Janus steden. Dat checkte me al en die jukte, dan niet de jekte die naar boord wat ze niet meer hadden. En dachten, pastor Besti zegt, de Heilige Geest heeft met die red. Ja, zie me zeggen. We hebben wat geen geld. Nou ja, het zei, de stad is zo groot, dat we de een paar dagen gaan zaten, een paar dagen worden sowieso zich niet hier. En een bloos licht aanmaken, jeder brengt zijn stoel van huis.
In 2 Monaten, da wil je nog geld. Om dat alles voor, alles right maken. En du wat ons bezocht hast, du chance het heute. En du wat nog niet dabei gewesen bist, komm uns mal besuchen. En we haben noch einen Raum gepacht, wie sieht, der heute wirst immer noch mehr. Der Heilige Geist, der redet mit uns. En weißt du was? Der Heilige Geist, hij kämpft mit einmal. Mit einmal kämpft er. Met einmal heerst er wat onder. En de Heilige Geest redt niemals zoals Eduard. Eduard, pas mal ab. Dat is niemals de Heilige Geest. Dat is dein Freund. Hij redt zo dat du am verstaan kannst. Hij redt zo als van hij die met Eduard wordt reden. Hij redt zo na, dat is anders, mijn vriend. En de Bibel zegt ons, de Heilige Geest redt met Philippus. En wat zegt Philippus? Wat zegt de Heilige Geest? Wat ganz einfach. Hij zegt, Philippus, weißt du wat? Go dem heran. Deze man wat dan deze wagen voort. Go dem heran. En de Bibel zegt ons wat? Philippus, hij hoeft zijn rok op en vangt aan te ranen. De stenen, dat du ziet, en hij moest ranen. Dat is niet interessant. Man denkt, Mensch, das man hat zo'n grote church. En nu rant en nu flitst dat heen deze carruage. Hey, das ist ein Wagen. Rand hing das ein Bill. Und während er rannt, stell dir vor, was für eine interessante Sache der Heilige Geist von dir verlangt. Stell dir vor, wenn er dir sagt, ey, ran mal da in dem Haus. Edge? Ja, er wird nicht sagen, ran mal hin, ja, dem Mann. Er wird sagen, ey, ran mal hin, dem. Was? Ja, ran. Na, was du ran? Alias, Edchan, wem wird ein Programm hat, Edge ran. Ja, das ist so. Edge ran. Wir ranen. Das ist nicht so? Und der Heilige Geist, der rannt des Mann heran. Und dann hielt der liest eine Schrift von der Bibel, von Isaias. Und während dem Ranen, schritt der Mann, hey, verstehst du, wo du da lesen hast? Und der Mann, der fuhr, schickt ihm so an, das macht bestimmt von Bolivien, oder von Brasil, oder von Niedleben, oder von 316 seine, ein Christ. Bestimmt, von der Sorte, von der guten Sorte überhaupt. Und dann sagt das Mann, ich weiß nicht, wo wollt ihr das verstehen, wann er mir das erklärt? Und Philippus ran da, bis dann schließlich sagt er, komm auf meinen Wagen ab. Meine Freunde, wenn wir den Heiligen Geist horchen, dann machen manche deren ab, was viele Menschen wollen nennen können, aber die wollen nicht nennen, aber du wirst da nennen. Das wird der wichtigste Mann von der reichsten Frau von Äthiopien. En dem zijn wagen mag zich nu de der op. Kannst du das verstehen? Viele Menschen, die willen dat zo'n soort der opkomen, die kunnen niemals op. Aber wenn der Heilige Geist die leidt dit, dan waren zo'n interessante der voor die opkomen. En nu zat Philippus zich dan aan. Wanneer dat vandaag wordt zijn, dat wordt als een limousine zijn. Een limousine? Limousine, dat is een grote... Een schrakelijk fijn, bijna met airconditionado. Keine Möge mehr. Ja, dat warme blijft taboete. Wanneer het vandaag wordt zijn, krijgen wordt het zijn. Voedsel wordt wegkomen, wel zijn een Coca-Cola drintje, Felipe. Ja, en daar wil Felipe, daar weet je geen Coca-Cola. Dat zit het niet in de Bibel. Maar wanneer het vandaag wordt zijn, dan wordt het krijgen zijn. En dan, aan deze schrift, vangt Philippus aan deze man te predigen. En nu komt wat zeer wichtig. De Bibel sagt uns, das ist man, das ist Eunuco. Sag mal Eunuco. Nein, das ist man. Während er die Predigt von Philippus hielt, mag eine sehr wichtige Frage, und diese Frage will ich die von da auch stellen. Er sagt Philippus, het geloof van Jezus, het verstoot het, het verstoot zijn Opfer. Kijk mal, da ist Water. O que impede que eu seja batizado? Wat verhindert dat ik moet getauft worden? Wat verhindert dat ik word getauft worden? En wat zegt Philippus? Hij zegt, nee, dan hou aan, du wirst eerst mal 3 Jahre einen Kursus machen mit uns. Du wirst mal jeden Montag zu der Church kommen, und dann wirst du mal Utfälle sehr viel schreiben, und dann werden wir uns ganz klar sein, ob du wirklich getauft darfst worden. Mag wir nicht so viel mal? Aber 3 Jahre. Und wenn du einen Tag fehlst, fangst frisch an. Philippus sagt, é lícito se você crer de todo o coração. Dat is recht, dat wanneer je van die ganzen hart geloven is.
En mijn vriend, dat is recht, want du van die ganzen Hart leven des, dat Jezus de Zoon Gottes is, dat hij voor die starf en dat hij opgestaan is en dat hij leeft. En de Bibel zegt ons, in dem Moment hielden ze de kwa aan en ze in je beheerd om water. En de Bibel zegt ons dat Philippus heeft deze man door je hoofd, krijgt door je hoofd. En dan zegt de Bibel, u wordt het niet lezen, dan gaan ze het weer lezen, dat Philippus, hij weer arrebatado, zeg maar dat. Hij wordt weggehoven. Weich? Weggenomen. Nou ja, hij wordt weggenomen en weer op een andere stad en predigt daar weer dat woord Gottes. Viele mensen denken, zo goed wil het ervaren. Dan broek je niet wie te reizen. Dat is niet om niet broeken wie te reizen. Dat is wie Philippus, hij weer een lichte man. Hij weer een nust vast. Hij kon zeggen, nee, nu blijf het met deze ritje man. Nee, hij wil voets rijden om naar de andere stad voeren. Want de vier van God op ons is, de zaken van deze wereld, die vangen ons niet zo zeer wichtig te zijn. Wat wichtig is het woord Gottes predigen. En dit man, de Bibel zegt, dit is een ook, hij een tevreden zienen weg. En dat is een verrecht van ieder evangelist. De mensen wat toe becheerd is, die gaan tevreden den eren weg. Al die wat toe Jezus brengt, dat is een versproken wat we hebben. Deze mensen gaan tevreden eren weg. En we zijn er meestal een, we worden hier dus een touwfest hebben. En dan krijgt het uitnutzen wat we hier reden. Herr Jezus is al hier. Hij is al die raden. De Heilige Geest woont al in die. En de Heilige Geest wil die hebben. En we hebben viele Schreiden, weet je niet. Maar hier zijn mensen. Dat is een Entscheidung. Wat is man mag. Dezelfde Entscheidung moeten maken. Pastor, wat betekent dat? We zeggen am Anfang Baptismus. Taufe. Dat biedt zich en wordt nana en roet. Nana en roet. Wat het rechtje voor wat die man de cintureren, die wat met het zich arbeidt, wat het rechtje voor dat het rechtje in je roeg. En krijgt het woord, brokt. Jezus en Johannes, Johannes de Dijpa. De Dijpa. Hetzelfde woord. En vanavond kannst du die ook entscheiden. Du wordt nog niet getauft gewesen best. Wat betekent dat? Stel je voor, het macht es een Beispiel. Du spazierst met een schmackend meisje en best daar zo goed. Was zo goed. En dat meisje is dem jong ook zo goed. Die kunnen niets onder het zijn. Die zijn bloos zichtbaar. Wat een dag. De jong komt en je heeft daar een ring. Een alliantie de Neuwade. Een ring voor compromissen. Dat ze Een ring voor compromissen. Oké. Hij heeft daar een ring. Wie hij er zo goed is. En zegt hij, draag dit ring. Dus wanneer deze ring dragen is, dan waren alle andere mensen weten dat du met mij een compromis hast. Een verspreken met mij hast. Du hast met mij een verspreken. Maar dan zegt het meisje, ik weet niet, zie me niet zo zeker. Een ring immer dragen. Kannst du dir voorstellen wat deze man trudig wordt zijn? Met de taufe is ongeveer hetzelfde. Jezus zegt, we worden de mensen taufen, in naam van Vader, van Heilige Geest en van Jezus. Maar manche Christen, de tjitje, dat is een teken van onze compromissen. Met ons verspreken en met ons... Dan als alliantie. Ons verspreken met Christus en ons... De taufe is een teken van ons verspreidje met Jezus. Zelfs een man voor zijn broer een ringje heeft en zegt, hey, draag dus een ring. Dan waren alle weten dat du met mij alliantie hast. Dat je een verspreken, een bund hast met mij. Een bund hast. Maar de vrouw zei, nee, weet voor mij is het koud, ik leef zo ohne den ring. Dat is hetzelfde. Du hast het Jezus aangenomen. De dijpen en water, taufe, dat is hetzelfde. Dat is een signaal de alliantie. Dat is een teken van die bond met Jezus. En dit is een teken, die wijzen we voor mensen en voor Jezus.
en verre Engels en alle weiter, weißt du was? Die haft ein Bund mit Jesus. Dort bei die Taufen. Die Bibel sagt uns, dort das Mann, der hält den Fuß den Wagen an und sagte, nu war ich mit Taufen lassen. Und von der Abend, wer will sich Taufen lassen? Wer hat all den Namen gegeben? Wer hat all den Namen gegeben? Und vielleicht, wer wird sich taufen? Komm mal hier noch her. Wer will mal bitte alle ein bisschen abstunden? Der 4 vom Heiligen Geist, er ist ab uns. Und der macht uns interessante Sachen zu bauen. Even Menschen, Deipen, an einen Sonntagabend, ohne einen großen Kursus zu machen. Bloß wie es die Menschen leben.